het is wel even interessant, een korte street view hier. Hier heb je ook informatie, kijkwoning, waterzanden, infokantoor aanwezig aan de linkerkant, dan de verbindingsroute, werfingang, ja. En natuurlijk Baregoed ook aan de linkerkant. Ik ga zo dadelijk met de fiets, dus ook de bestemming van Baregoed op en Hulst aan Zee. Ja, dan ook verder die hub, had ik al even getoond. Dus wat de mobiliteit betreft, mogelijkheid vervoer op aanvraag, minimum 30 minuten vooraf, telefonisch of via de applicatie. Kan je dus van dit punt naar Hulst winkelcentrum, het busstation en zelfs naar België, naar de Klingen. Al die verbindingspunten zijn nu mogelijk sinds 3 november. Dus even interessant, die halte heeft de benaming gekregen hier. Ja, dat is de PostNL. Dus de hub Perkpolder Waterzanden. Dat is hier dus de benaming van de halte en dan ook het telefoonnummer. Het is ook interessant als je uit België komt, als je wel even een dag hier in die regio wilt zijn. Je kan hier komen, hier afstappen, maar ook verder aan Baregoed. Ik ga even gaan kijken naar die hub. Bij Baregoed was ik nog niet, heb ik wel gezien op het schema van de website Reizen door Zeeland, dus dat er daar ook een hub aanwezig is. Ja, dus momenteel hier de wijk in de werken. Maar je ziet dus ook wel bij die woningen dan zo'n soort tuinhuisje. Zie ik daar ook, dus het wordt echt bijzonder mooi. En ook de afwerking hier is wel bijzonder. Dan ook leuk, een detail, dat zijn die grote brievenbussen. Ik vermoed dat het toch dat is, van de nieuwe generatie, zo om misschien ook pakketpost te kunnen plaatsen. Dat is mooi. Even kijken hier. Ja, het zijn toch brievenbussen. Dat is wel ideaal dit hier. Want ja, tegenwoordig als je zo van die pakketten krijgt thuis, dat kan niet meer in een gewone brievenbus. Hè. Dus je kan dat natuurlijk wel afzonderlijk aankopen, heb ik gezien op het net. Dat is ook wel handig, maar bon, je hebt nu ook van die afhaalpunten, afhaalautomaten. Hè. Dan ook hier bijzonder mooi die afwerking. Hè. Ik zeg, het is echt de moeite om hier in persoon te komen om het te zien. Echt prachtig.
Zo, ik ga nu naar Baarhoed. Ja, ik fiets hier al jaren in de streek, natuurlijk enkele jaren terug. Dat was hier gewoon een open landschap. Had je dan de verbindingsroute via de Zeedijk van Walshoorden naar Terneuzen via Hulst aan Zee. Zo, voor mensen die houden van de deelfietsen, dus ook de mogelijkheid van het grenspunt of van Hulst, stad, Havenfort en een busstation te vertrekken naar hier. Kan je de fiets achterlaten en dus ook verdere bestemmingen, zoals Sint-Niklaas. Dus je kan echt komen van de andere kant. Dus bijzonder interessant, dus hier ook een dropzone. Zo de locatie van Baarhoed. Dus de openingstijden terug te vinden via de website. Ik zie er wel staan, maandag en dinsdag gesloten. En andere dagen open vanaf 11 uur. Natuurlijk wel precies in bepaalde periodes, dus best even de website te raadplegen. Zo, Hulst aan Zee. Ook een bijzonder ontspannende locatie. Je hebt hier ook wel redelijk veel volk.
in de periodes dan, ja, beginnende van april tot even na de zomer. Maar bon, ook in de winterperiode vele fietsers hier in het weekend. Dus die de route volgen, Hulst, Walsoorden en zo verder naar Terneuzen. Hè. Ik ga hier nog even naar boven om nog even het zicht te tonen van de locatie. Dus daar verder terug waterzanden en dan hier ja, het open landschap. Waarschijnlijk komen er hier ook wel nog projecten erbij. Dus, en dan terug hier een zicht op Bargoed. En terug aansluiting op de Westerschelde. Ja, ik had gezien op de website Reizen door Zeeland dat er dus ook een hub staat op het plan naast Bargoed. Ik heb die niet zien staan, maar bon, op de kaart is er wel één aanwezig. Hier geen hub. Zo, ik ga even de hub opzoeken op de site. Het verhaal van de verborgen hub. Ja. Zo. Welkom op de hub Perkpolderstrand. Aha. Zo. Leuk. En dus daar terug een zicht op waterzand met de andere hub.